VVD, CDA, Forum voor Democratie en PVV hier in de Moorschien zinnen om vat te komen dat de wolf hem in Friesland vestigt. Maar dat blijkt in de praktijk een heel oor verhaal. Boer Geert Mulder waart midden in de nacht wekker van een soort leven in Silaan. Dan denk ik van, nou daar een keer een duis in het laan of een vos en die jij ze voort. Alleen nog vanmorgen om 6 uur controle en in mijn eigen weer er eerst niks los. Totdat de Bjorn me een kwartier later appte van leidt naar Fred en Keel bij hem in het laan. Op 6 uur rond een keer door het paard heen. En ik zeg een keel is en die onfretten weer. De schrik zit er nog goed in bij de kei. Ze rennen volle bescherming er als oors om haar een keeltjes heen. Vraag is nou, wat voor beest jochte deze slachting aan? In eerste instantie denk je van een vos, maar toen dacht ik van, ja, kan een vos zijn ravage in zijn kwarte tijd aan zijn keel aanrichten. Nou ja, de wolf is ik wel actueel momenteel van, ja, dan denk ik wel eens van, het zult toch net. Feit is dat het er al griezelig uitzocht. Nou ja, daar ben je net vrolijk van. En ik hier verwachtte van, ja, dat zoiets hier net gebeuren zou. En ja, dat dit vlak bij huis gebeurt, ja, dat vind ik eigenlijk te bizar voor woorden. Neffens Zoogdierenvereniging Nederland, die de foto's van de slachting besjoen had, kan het geen wolf wezen, omdat die juist meer organen opfretten. Van het keeltje is liek wel eens net volle meer hoor. Ik vind het eigenlijk te gek dat je die kei hier min of meer al in een beschermde omgeving, dat dit al gebeurt. DNA-onderzoek moet nou uitwijzen of het in die om een wolf gaat. Als dat het geval is, dan kan boer Mulder een beroep doen op een skeervergoeding.